Hoi, vandaag heb ik een bijzondere look voor jullie. Een hele felle en opvallende look. Enig probleem is dat de kleuren straks niet meer zo goed te zien zijn, omdat ik het gefilmd had toen het eigenlijk heel regenachtig buiten was. Maar goed, we gaan beginnen en dat is de Holographic Eyeshadow van Essence. En dat is eigenlijk een soort cream eyeshadow. Ik ga aanbrengen met een plat kwastje. En dat is een paarse lila-achtige kleur met een prachtige shimmer erin. En daar ga ik voor. Dus ik gebruik het puur als basis. En die breng ik all over aan. Over mijn heel bewegend ooglid. En nu wordt het licht slechter. Dus jullie zullen vast wel begrijpen wat ik bedoel met me teleurstellen. Maar goed. Dus, all over. En hieroverheen ga ik een mooie paarse kleur aanbrengen uit de Sleek Acid paletten. En die kleur is in het echt toch net iets minder cool dan in het licht, maar goed. En die breng ik in het midden van mijn oog aan. En dan pak ik de felle roze kleur. En die breng ik dan net, zeg maar, richting de binnenste ooghoek, maar niet in de binnenste ooghoek zelf. En dan weer een beetje paars toevoegen. Dus eigenlijk om een mooie overgang te creëren. Dan pak ik de felle oranje kleur. En die breng ik dan in mijn binnenste ooghoek aan. Ik ben eigenlijk geen voorstander van koele kleuren in de binnenste ooghoek. Daarom kies ik voor oranje. En die ga ik heel voorzichtig blenden met de roze kleur. En dat is eigenlijk een kwestie van aanbrengen. En dan weer ja, oranje kleur toevoegen. En dan weer roze kleur toevoegen. En dan weer oranje kleur toevoegen. En die breng ik ook dus een beetje onder mijn oog aan. En heel voorzichtig ook in dat paars blenden. Dus roze, iets meer roze, maar ook weer niet overdrijven met roze, zodat je nog steeds een mooie overgang ziet. Want roze is eigenlijk vooral de verbindingskleur. En ook zeker niet de crease vergeten. En in de buitenste ooghoek gaan we een kleur van MAC aanbrengen. Deze heet Sketch en dat is eigenlijk een bruine kleur met een paarse ondertoon. Dus we houden het wel bij paars. Je kan ook een donkerpaarse kleur gebruiken. En die breng ik dus ja, in een soort buitenste V-hoek, maar ook wel in de crease aan. Ook onder mijn oog komt deze kleur. En dan pak ik weer de paarse kleur uit Sleek Acid paletten. Om goed deze te blenden met Sketch. En dan pak ik mijn kleine blending brush. En nou ja, het is tijd voor een blending kleur. En voor mij is dat Spectacle of Yourself van MAC. En dat is een prachtige bordeauxrode kleur. En die breng ik heel voorzichtig met blending kwast. Eigenlijk langs alle randjes. Die bordeaux rode kleur die geeft ja, gewoon een hele warme glow. Ik weet niet hoe ik dat moet uitleggen, maar ik vind het gewoon altijd mooi en past bijna bij elke look. Dus ik gebruik het wel vaak. Dan pak ik weer Sketch. En die ga ik ook met een blending kwast weer opnieuw aanbrengen. Goed blenden, daar zit het hem ook in. Dus steeds opnieuw aanbrengen en dan weer blenden, opnieuw aanbrengen, blenden. En zo gaat het eigenlijk steeds. Ook onderin. En eventuele uitschieters kan je altijd bijwerken met een waterstaafje. En dan pak ik een grote blending kwast, fluffy blending kwast. Hier kom ik nog later op terug. Even ook weer alle randjes te blenden. En dan met een pencil brush breng ik nog even Sketch onderin.
zodat dat lijntje toch wel beter zichtbaar wordt. En ook iets meer in de crease om meer diepte te creëren. Dan pak ik de highlighterkleur. Dat is gewoon een witte, simpele, matte kleur. En die breng ik onder mijn wenkbrauwen aan. En dat is de felroze kleur uit de Acid paletten. En die breng ik heel voorzichtig, echt heel voorzichtig, langs alle randjes aan. Voor een eigenlijk nog opvallender effect. Dus heel voorzichtig. Het is ook een vrij gepigmenteerde kleur, dus je moet hier, echt stap voor stap moet je die aanbrengen. Ook onderin. En zorgt wel voor een mooi effect. Nou, en dat is dan de blending brush. Deze heeft eigenlijk een puntje, een soort puntig blending brush. En het zorgt ervoor dat je preciezer kunt blenden. Dus dat je echt langs alle lijntjes kan en het voorzichtig kan blenden. En dan nog eens met een andere, met een kleinere blending kwast. Deze vind ik ook erg fijn. Dus goed blenden, dat is echt de sleutel bij deze look. En dan is het tijd voor iets heel bijzonders. Dat is mijn Next Indulgence. En zoals je kan zien, het is een Big Bounce Shadow. Is nieuw van MAC. En ik vind hem echt prachtig. Moet je maar kijken. Er zit heel veel glitters in. De kleur is eigenlijk donker met blauw-groene glitters. Maar goed, hij lijkt iets anders. Het is echt heel apart. Het is gewoon een soort natte gel-achtige iets. En ik gebruik hem eigenlijk als eyeliner dit keer. Ik breng hem heel voorzichtig. Ja, je zal wel knoeien met wimpers en alles. Maar goed, dat maakt niet uit. Dat is allemaal te herstellen. En hij droogt gelukkig niet snel. Dus je kunt nog altijd bijwerken. En dat is het fijnst met bijvoorbeeld het kwastje wat je al gebruikt hebt voor je paarse kleur. En dan ga je gewoon langs de rand om het randje eigenlijk egaler te maken en mooier. Dus heel voorzichtig langs de rand. Nou, en dan is het tijd voor oogpotlood. Deze is van Urban Decay, de Rockstar. Het is gewoon een paarse oogpotlood voor op mijn waterlijn. En die ga ik dan goed aanbrengen, ook best wel dik aanbrengen ook wel. En dat ga ik dan weer uitblenden met hetzelfde klein kwastje. Dus eigenlijk meer naar beneden vegen, ja echt zeg maar naar buiten vegen. En ook richting de binnenste ooghoek. Tijd voor wimperkrullen. En het aanbrengen van mijn mascara. Ik gebruik de Zoomless mascara van MAC. En die breng je echt goed aan. Dus goed de wimpers aanzetten. Omdat je met zo'n heftige look kan je niet bijna onzichtbare wimpers hebben. Dus echt goed aanzetten. En dat is eigenlijk de laatste stap. Dan is de look klaar. Het is een felle gewaagde look geworden. En wil je meer foto's zien, check mijn website. Ik vond het alleen erg jammer dat de verlichting zo slecht was. Maar ja, als er buiten geen zon schijnt, dan kan mijn camera er blijkbaar ook niks aan doen. Toen ik het filmde, toen regende het gewoon keihard. En geen zonnetje te bekennen. Dus helaas. Alleen het jammer was, toen ik dus klaar was, ook met filmen, met foto's maken, toen was dit er dus. Nou ja, tot de volgende keer. Doeg!